Constant van Gerta Augusta Hens, 3 maanden. Isaac Kwaars, 8 jaar. Pieter Monnier, 49 jaar. Dina Sarah Kwaars, 11 jaar. Geert Jannes Verduin, 54 jaar. Jacomina Josina Oosterling, 32 jaar. Sarah Elisabeth Kwaars, 9 jaar. Huberta Adriana Hendrika Verhagen, 35 jaar. Susanna Jacoba de Bare, 56 jaar. Gabriel Jacob Erasmus, 37 jaar. Josephus de Vos, 71 jaar. Cyril Marie-Jozef Peel, 31 jaar. Dames en heren, jongen en meisjes. Namens de stichting Oorlogsmonument Breskens heet ik u welkom op deze herdenking bij het monument op de Steenhoven. Vanavond herdenken wij de slachtoffers die omkwamen bij het bombardement op ons dorp op maandag 11 september 1944. In luttele momenten vallen er 184 burgerslachtoffers, terwijl er meer dan 200 inwoners van ons dorp de dood vonden tijdens de Tweede Wereldoorlog. En bij vele families en gezinnen stond op maandag 11 september 1944 de tijd voor altijd stil. Ik geef nu het woord aan onze burgemeester, mevrouw Vermuy. Dames en heren, jongens en meisjes. Namens het gemeentebestuur van Sluis heet ik u ook van harte welkom hier bij de herdenking van het bombardement op Breskens. Een bijzonder warm welkom aan de nabestaanden van de slachtoffers. Het bestuur van de stichting Oorlogsmonument Breskens, de leerlingen van de openbare basisschool Breskens en de leden van de muziekvereniging Breskens Groede. Op 11 september 1944 werd Breskens ondergedompeld in rouw. In een poging om de terugtrekkende Duitse troepen de pas af te snijden, werd Breskens door geallieerden gebombardeerd. We mogen hen niet vergeten. Daarom komen we hier vanavond samen. En blijven we dat ook voor de komende jaren zeker ook zo op deze wijze doen. Vanavond herdenken we de slachtoffers van die verschrikkelijke dag. Vandaag 74 jaar geleden. En betuigen we onze respect aan de slachtoffers en aan hun nabestaanden. Ik dank u voor uw aandacht. Dan vraag ik nu de leerlingen van de OBS die een gedicht gaan voorlezen om naar voren te komen. Bombardement Breskens. Het is 11 september 1944. De klok staat rond 11:30 middags. Het is een vreselijke dag vol rouw, verdriet en pijn. Waarom moest het nou het mooie Breskens zijn? Het was niet zo bedoeld, al is het wel gebeurd. De hemel is voor velen donker en grauw gekleurd. Er waren vele doden en gewonden. Meestal mensen die niet vluchten konden. De waarschuwingsbrieven waren niet bij Breskens aangekomen, maar ergens aan de Belgische kust. De Bresciaanders waren dus niet ongerust. Je hoopt dat je het niet voor kunt stellen, maar de tijd op de klok die blijft maar tellen. Ontploffing hier, ontploffing daar. Je hoort geschreeuw en mensen om je heen, maar toch voel je je alleen. Sommigen zoeken naar hun geliefden en dierbaren. Anderen zitten wezenloos voor zich uit te staren. Het ging mis. Eerst de haven en dan per ongeluk de woonwijken. Niemand durfde er meer naar om te kijken. Oorlog, gevechten en bombardementen. Alles gaat kapot. Steden, flats en appartementen. Mensen moeten vluchten. Ze houden het niet meer uit. Lopen met de auto of per schuit. Een oorlog is niet fijn. Daarom moeten we herdenken hoeveel slachtoffers er gevallen zijn. Die voor ons hun leven hebben gegeven, zodat wij in vrijheid kunnen leven. Apollonia Lorenz, 48 jaar. Adriana Maria Wienholz, 48 jaar. Petrus Johannes Ras, 83 jaar. Adriana Maria Johanna Verduin, 13 jaar. Josephus Gerardus Leijsens, 40 jaar. Elisabeth Rinders, 65
62 jaar. Johannes Absalom van Houten, 37 jaar. Josias Pleiten, 57 jaar. Abraham Johannes de Smit, 32 jaar. Theodorus Gerardus Weg, 23 jaar. Maria Selina de Poorter, 14 jaar. Cornelis Riemens, 55 jaar. Dirk Christian Hoogstad, 55 jaar. Cornelis Provoost, 46 jaar. Jan Johanna Victor Soetewee, 18 jaar. Lambertus Abraham Vermeulen, 68 jaar. Abraham Isaac Notebaert, 16 jaar. Johanna Adriana Janna den Ekster, 46 jaar. Maria Elisabeth Provoost, 6 jaar. Niels Josina Salome, 9 jaar. Adriana Verduin, 49 jaar. Maria Octavia de Pauw, 17 jaar. Susanna Emma Tamme, 4 jaar. Maria Pieternella van de Velde, 20 jaar. Simon Philipsen, 56 jaar. Gerardina Dirk Schrier, 17 jaar. Jacomina Ventevogel, 39 jaar. Janneke van Belsen, 54 jaar. Elisabeth Johanna Vergouwen, 15 jaar. Joost Ruben Stam, 46 jaar. Johannes Cornelis Baert, 3 jaar. Isaac Abraham Salome, 53 jaar.